Eerste vraag. Oh, ja. Hoe gaat het, jongens? Goed. Dank je. Hoe gaat het met jou? Prima, dank je. Mooi, mooi. Deze is open voor jullie allebei. Kun je herinneren wat het eerste album is dat je kocht? Ja, ik weet het heel goed. Mag ik eerst? Mijn eerste album dat ik kocht was De La Soul, 3 Feet High and Rising. Wat heb ik van mijn zure spaarcentjes bij elkaar had gespaard. En ik had al wat hip-hop gehoord op de radio. En toen kwam dat album uit en ik had dus net genoeg geld. Voor mij was het 40 gulden of zo toen voor een cd. En toen heb ik die gehaald. Dat was wel grappig, want ik hield ook van NWA en andere hardcore hip-hop, om het zo te zeggen, van de West Coast. Onder andere West Coast. Maar toen De La Soul kwam, dat was eigenlijk echt een soort hippie album. Het is een roze voorkant met allemaal bloemetjes en bijtjes en zo. Bloemetjes. En dat was eigenlijk heel erg anders dan ik zelf luisterde. Maar ik vond het een meesterplaat en vind het nog steeds een meesterlijke plaat. Dus dat weet ik nog heel goed. Waarom trok deze je aan in plaats van al dat... Nou, ik kende eigenlijk Myself and I en Say No Go. En die twee Say No Go, die twee tracks waren voor mij genoeg om het album te kopen. Ja. Oké, en voor jou, welk album weet je dat nog? Eerlijk gezegd, nee. Ik ging altijd van mensen overnemen, zeg maar. Ik was heel jong, dus ik had geen werk. Dus pas toen ik toen ik ging werken, dan ging ik pas cd's kopen en platen. Maar eerst... Eén van de eerste dan? Eén van de eerste die ik echt van iemand geript heb was... Ook De La Soul, geloof ik. 3 Feet High Rising. Ja? Ja. Hi. En daarna Wu-Tang, Chronic, Doggy Style, Tropical Quest. Ging altijd rippen, zeg maar. Dus het was voor jullie beiden was het wel over duidelijk hip-hop in de beginjaren, zeg maar? Voor mij wel, ja. Hip-hop en house. Nou, ook toen jong was, ik luisterde ook naar Michael Jackson. Okay. Ja. Maar dat zou een van de eerste zijn, want die luisterde ik eigenlijk toen ik 5 was. En dan, hoe groeit dat dan uit tot, zeg maar, ik wil muziek gaan maken? Weet je dat ook nog? Ja, ik wel. Ik was zeg maar, ik zat in groep 8. Toen heb ik een tekst geschreven over mijn klas. Het was zo'n klassenavond, een musical, dat je dus naar een andere school gaat en een eindmusical. Toen hadden we als extraatje vriendje en ik een nummer gemaakt over de klas en iedereen bij naam en karaktereigenschap, zeg maar, benoemd. En dat was voor mij het moment dat ik zoiets had van, hé, dat is hartstikke leuk, man, rappen. Ik wist niet eens dat het rappen heette op dat moment, maar ik deed een beetje na wat ik hoorde op de radio. En ja, dat pakte goed uit. Het was gewoon leuk om te doen, maar daarna ben ik ook echt volop gaan schrijven. Ik begon in Nederlandstalig notabene. En toen ben ik al heel snel naar Engelstalig gestapt, tot mijn 17e, 18e. Tot ik naar Zwolle toe ging en Styx en Delic leerde kennen. Dat eerste optreden bij die klasseavond, ja. Kun je nog herinneren hoe dat voelde? Was dat de eerste keer dat je voor mensen... Ja, dat was de eerste keer. Het was super spannend. En het grappige was, we hadden 2 cassettedecks. Zo hebben we het opgenomen. Dus de ene cassettedeck zat het bandje in met de beat. Ik kan niet meer plaatsen welke beat. Het was een stuk instrumental wat ik zeg maar een soort van geknipt had. En in de andere cassettedeck namen we het op. Dus we zetten het tegen elkaar aan en dan daarnaast gaan rappen. We hebben echt, nou, ik denk wel 40, 50 takes gedaan. En niet om tof te doen, maar ik rapte off onbeat. En die kameraad van mij die ging elke keer offbeat. Dus dan moest ik elke keer opnieuw opnemen. Op een gegeven moment hebben we het ook maar zo gelaten. En hebben het eigenlijk gewoon geplaybacked. Maar het feit dat we op het podium staan en dat de klas, en volgens mij waren er nog ouders en zo, kwamen ook bij kijken. Ja, dat was heel spannend, maar wel heel tof. Het gaf een goed gevoel. Toen hadden ze iets van, hé, dat wil ik vaker doen. Ja, tenminste, ik had dat die andere jongen wat minder, maar... Ja. En even een kleine zijvraag, dan weet je of hij überhaupt nog muziek heeft gemaakt? Nee, denk ik niet. Nee. Luur de Mots, als je nu aan het kijken bent, ben je nog steeds bezig met muziek. Vraag me af, ik heb hem eigenlijk al heel lang niet gezien. Ik weet nog wel hoe die heet, Ludo de Mots. Hij was een boerenzoon en hij woonde op een boerderij en daar gingen we dan 1 keer in de 2 weken of zo heen. Ging ik 1 keer in de 2 weken heen, maar dat was echt gewoon, weet je, met vriendjes en vriendinnetjes in de hooiberg spelen en achter een paard daar rennen en zo. Dat was super tof daar. Als je jong bent is dat leuk. Totdat op een gegeven moment een hele nieuwe wijk werd gebouwd. Ik kom uit Harderwijk. Die heet Drielanden, waar mijn ouders nu inmiddels wonen. En de boerderijen allemaal, zeg maar, een soort opgekocht werden, zodat ze dat land konden gebruiken. En toen is hij ook uit het oog verloren. Okay. En voor jou, Ali, was dat hetzelfde idee? Dat je ook gewoon op een gegeven moment beats begon te maken en dat je dacht van, dit is wat ik wil gaan doen? Ja. Volgens mij was ik... derde jaar, middelbare school.
tweede jaar of zo. Ik had een klasgenoot die had een computer. Ik had destijds, we hebben over 94, 95. En niet iedereen had destijds een computer. En internet was ook niet zo bekend. Hij had een computer met een muziekprogramma erop. Toen ging altijd bij hem langs. Toen ging altijd loopjes maken, drum en bass. Dat soort dingetjes van platen samplen. En dan proberen hij de beats te maken met kleine fragmenten. Op een tape opnemen. En daarna op een gegeven moment is het echt, kwamen bepaalde programma's uit. Ik denk van wauw, dit is echt tof. Die kan je makkelijker muziek maken. En ik had een paar jaar gestudeerd en dan vond ik me van die studie niet meer leuk. Ik denk van ja, ik ga nu gewoon muziek maken. Hmm. En ja, voor jullie beiden, want jij kwam dan, zoals je zelf al zegt, terecht in Zwolle en je ontmoette Stix en balletje begon een beetje te rollen. Mm-hmm. Was er een moment dat je dacht van, ik kan hier mijn werk van maken? Nee, eigenlijk was het zo eerlijk gezegd, ik weet niet of ik praat over mezelf dan eventjes, maar we zaten op Windesheim. Ik zat de tweedejaars CMV, cultureel maatschappelijke vorming. Stix en Delik deden journalistiek. En dat kwam me nog herinneren als de dag van gisteren. We fietsten met z'n drieën naar huis van school, want ja, we waren tegelijk vrij. En zeggen, waarom gaan we niet gewoon een album opnemen? Weet je wel, gewoon een album opnemen. Gewoon fuck die hele school shit. En toen heb ik mijn moeder gebeld. Ik zeg, mama, luister, ik zeg, ik ga stoppen met school, ik ga muziek maken. Ja, ze verklaarde me voor gek, wat logisch is als een moeder zijnde. En toen zijn we de studio ingedoken, echt op pindakaas en ranja. En spuugdingen is toen gekomen, zeg maar. Maar eigenlijk heb ik nooit bewust gedacht van ja, ik ga rapper worden of zo. Ik heb het altijd als hobby naast gedaan, maar wel heel intensief. Dus ook tijdens school, dat ik gewoon tijdens de vakken die ik niet tof vond. Met name dingen als ja, aardrijkskunde had ik niet zoveel mee. En wiskunde helemaal niet, was ik gewoon tekst aan het schrijven. Maar nooit met het gevoel van ik ga de business in van hiphop of zo, of rap blijven doen als beroep. Uiteindelijk is het wel zo. Ja, wanneer kwam dat moment dat je wel realiseerde van? Nou, dat was naar Spuugdingen. Oké, okay, ja. Toen die uitkwam? Ja, toen die uitkwam en toen die bal begon te rollen, zeg maar, met de Grote Prijs van Nederland, weet je wel, die hele. Ja, laatst dacht ik nog over na, dat is wel grappig trouwens, want die Grote Prijs zat Piet Villian, die nog steeds actief is. D-Man, waar Lange Frans in zat, ja. Die nog steeds actief is, opgezwollen dan. Reemster, die een soort van semi-actief is, maar nog wel steeds in de business is. En, vergeet ik iemand, denk Space Case te relax, weet niet zeker of die daar zaten. Maar in ieder geval waren echt allemaal mensen die nog steeds actief zijn, dat is wel grappig. Maar toen dat balletje begon te rollen en we shows kregen, toen was het al heel snel duidelijk van, hey, we gaan hiermee door. Okay. Ja. En voor jou, ja, jij kwam na het vertrek van DJ. Nou ja. Nee, ik was al daarvoor actief. Oh, okay. Ik had contact met Typhoon en Stix. Ja, mij ook. Die kwamen bij mij langs en ik was al met James bezig. Okay. En ik ben toen gaan DJ'en voor de faculteit tour. Ja. En tijdens de faculteit tour hebben we toen de vakobigara album gemaakt. Hmm. En daarna heb ik nog al met Stix gemaakt. Ja. En, faculteit groep albums bezig geweest. En oh ja, ik heb met Typhoon's plaat ook gewerkt, Tussen Licht en Lucht. En een broer van Typhoon Blackster heb ik ook, dus 2005. Okay. Toen dacht ik van ja, nu ga ik echt van muziek zeggen. Osmosis. Wat? Osmosis. Ja, ja. Osmosis, ja. En daarvoor zaten we ook in die kleine groepjes, je weet toch, met Herb Alfonso. Ja, precies. En Dynabus was gewoon meer de, ja, uit Zwolle Zuid. Ja. Bezig waren, maar iedereen ging toen zijn eigen kant op, zo van ja, ze gingen niet serieus de muziek en ik dacht van ja, ik wil echt muziek maken, gewoon ik hou echt hiervan. Ja. Toen ben ik echt volop lopen verdiepen in hoe je echt op pro-niveau gewoon muziek maakt.